ouders zijn stil. Je hoort alleen de trainer. Scheidsrechter beslist. En ja, ik heb soms ook wel eens wat zeggen nou wat van. Maar nee, even door. En ze hoort het ook. Ja. Ja. Het gaat heel tijd over de topsport, maar de breedte sport is vanzelfs lieke belangrijk. Ik weet intussen dat de korfbalsport groeit, maar ik ben wel benieuwd waar hem dat in zit. Op mijn sneutemoen stap ik het veld op en zie ik hoe de band geniet van deze sport. Maar hield het ik voor de huid naar mem. Er hing het wat in de loft bij LDODK. Het wordt alsmaar drokker bij de korfbalwedstrijden op Gediek. De sportieve ambities binnen Grut zullen de beste van het land worden. De Nijbouw zit op het punt van begin. En deze teamsport van mooie en fraaie groeit. Hoe kan dat? Ik volg je dat al hier van binnenuit. Korfbal is een echte familiesport. Marije is ik een van die band die het enthousiast op dat veld begon. Ze is nu een van de nieuwe spelers bij LDODK. Oedai is ze juf en als de band het lokaal verliet, dan sjeest zij in haar auto naar het middiestrainen. Topsport en werk. Hoe combineer je dat? Aanst ben ik bij juf Marije, maar eerst het veld op. Er staan meerdere thuiswedstrijden op het programma Joet. En dat betekent een soort vrijwilligers, uit een mem die de boel kleerzetten, een teamcoachen of hoe moedig je. En vanzelfs de korfballers zelfs. Hoe lang zit je maar op korfbal? Ik denk ongeveer een half jaar. Oké, dus eigenlijk nog maar krek. Luna en Fayen hebben voort in de gaten dat dit net de goede peel is. Je moet het maar weten. Het is een samenwerkingssport en dat vind ik heel leuk. Waarom? Vind je dat leuk? Nou, ik wil van alleenig wezen, maar ik wil van samenwerken. En dit is dan echt een sport die ik dan wel leuk vind. En jongens in team, hè? Ja. Hoe is dat? Nou, gelukkig ben het er maar 2. Oh. De jongens zijn iets meer fanatiek. Ja. En de meisjes binnen best wel rustig en proberen echt te shammen. Maar de jongens die gaan gelijk echt pasen. Volop. Ja. Ja. Oké, maar misschien kun je daar ook wat van leren. Ja, dat klopt. Dat kennen we ik wel. Teamwork. Zo snel als je kan. 1, 2, go! Doe nog maar een keer. Iets meer vliegen. Komt toch heel professioneel oer. Jawel, hè? Ja, toch? We doen ons best. Maar je bent eigenlijk vooral een mem die ik maar gaat om te supporteren. Zeker. Ja. Vooral kijken. Mijn dochter is net gestart met korfbal, dus ik heb werkelijk waar geen flauw idee. Maar sporten kan ik wel een beetje, dus dat scheelt. Ik vind dat je het heel goed doet. Ja, dank je. Ik heb alles gescoord. Mijn vriendinnen zaten erop en ik dacht, het lijkt me ook wel leuk om te proberen. En toen heb ik het geprobeerd en toen dacht ik, dit is wel echt superleuk. En wat vies een leuk hoor. Dat je kan samenwerken. In je latere leven ben je ook samen bezig, in plaats van dat je alleen op weg gaat. Je hebt anderen nodig. Dus het is mooi dat ze dat al jong leren. Oké, LDODK valt hier aan, Leeuwarden valt daar. Tafel of net? Ik kom een soort zin die het nog maar krek op korfbal zitten. Echt nije leden dus. Er binnen vliegen seizoen 62 nije bijkam. LDODK had in totaal 400 leden. Hij zat eerst op tennis. Nou ja, vond hij ook leuk. Maar toch wel een beetje alleen. Ja. En hier, ja, je wint als team, je verliest als team. Dus je maakt vriendjes, vriendinnetjes. Hè. Ja, ook. Ja. Je ouders zijn stil. Je hoort alleen de trainer. Scheidsrechter beslist. En ja, ik heb soms ook wel eens wat zeggen nou wat van. Maar nee, even door. En ze hoort het ook. Ja. Kom maar mee. Klasse. Hoppa. Punt van Leeuwert. Arvid is bij LDODK de enige jongen in het team. Vindt het net slim, hè? Vertelt hij mij. LDODK verliest. We hebben wel verlend, maar het is hier wel een hele leuke wedstrijd. We hebben een goede tegenstanders. Ja. Lekker spelen. Ja. En we geen ruzie, dus dat komt allemaal heel goed. Ja. En de bol is ruzie dan?
Er is soms wel eens ruzie, maar dat komt bijna net vaar. Het valt mij ook op dat de sfeer op en om het veld heel relaxed is. En dat zeurt toch ik wel oors. Op naar Oranjewoud. Joker geeft Jens een kusje. Oh jee, is ze verliefd? Oh. Een van de nieuwe spelers van dit seizoen is Marije Visser. En ik heb met haar aangepraat hier op haar werk. Juf van groep 4. Hoi. Juf Marije. Ja, klopt. Mag ik even bij die in de klas zitten? Ja, tuurlijk. Vind ik leuk. Maar dat ik wel van Jim? Ja. Ja? Nou, wat aardig. Lees je bladzijde even uit of je zin even aflezen. En dan mag je even deze kant op kijken. Bij mij is het zo dat ik vregen ben. Eigenlijk al een aantal jaar achter elkaar om. Dat Gauke die steeds belt? Ja, die heeft me elke keer een bericht gestuurd van... nou, kom eens nou dit seizoen wel bij u. En eigenlijk heb ik altijd de keuze maken om toch bij met Friesland te blijven. Omdat dat mijn eigen clubje weer waar ik altijd spelen heb. En ik wil gewoon derde het heegst haalbare met u te helpen. En dat is, denk ik, vorig seizoen lukt. En toen viel ik dit seizoen voor mezelf wel dat het nou tijd weer om een stap hoger op voor mezelf te gaan. Ja. Ik weet intussen dat ze bij LDODK graag de spelers een vergoeding jan willen als stap naar professionalisering. Zeker nu ze als eerste van het land middies trainen. Dat ben wel gewoon eigenlijk normaal werktijden. Dus ik vind het ook wel mooi dat daar dan wat voor regelen wordt nou. En dat moet ik haast wel. Want we trainen 3 keer in de week. En dat je 3 dagen in de week gewoon jeder van je werk voor het matten. Ja, uiteindelijk kost het je dat misschien wel geld. Dus ik vind het wel mooi dat ze daar ook mee bezig zijn nou. Ja. Die vergoeding is er dus nog net. Maar LDODK helpt spelers wel aan alle kanten. Ze had Marije deze baan via de club. De businessclub bij LDODK is ook heel groot. Dus vanuit daar heb ik een hele hoop contacten. En dat doet zij denk ik heel goed. Dus dat is heel mooi, ja. Dan kun je zulke dingen ook doen. En ik zeg, ik een autosysteem van bepaalde sponsors, ik maar even zeggen. Ja, ik dat met al je regelen. Mag ik ook nog wat vragen? Ja. Wie zit er op korfbal? Oké. Ja, en we hebben zelfs tegen hun gespeeld en hebben gewonnen. Heb jij van LDODK gewonnen? Ja. Nou. Stoel aanschuiven. En dan naar de les op naar Drachten, dat nou tijdelijk traind wordt, omdat de ver- en nijbouw op een gediek in volle gong is. Het is een paar weken voor de start van de league, het zeelseizoen, de nieuwe shirtsbinder. En alle spelers komen op de foto. Mooi. Ik wil graag een tredershirt hebben. En als we dan een tredershirt zo'n krijgen, dan moeten we oors als oors waan. Nou, dat is natuurlijk roze. Het valt op en dat mij wel graag waan. Om te imponeren of aan te leiden? Of... Nou ja, imponeren vanzelf, maar ik voor de uitstraling van de korrelsport. Een stukje professioneler op deze manier. En een beetje oors als oors. En is ook een mooie keer op. Er is visite van het KNKV, het Koninklijk Nederlands Korfbalverbond. Zij zeggen dat LDODK trendsetter is. Je hebt altijd een trendsetter nodig. En door het feit dat zij deze middagtrainingen hebben ingevuld... Ja, daar zijn wij heel blij mee. Omdat je daarmee laat zien dat je een stap wil gaan maken om met elkaar beter te worden. En van te leren. Er komen zoveel dingen bij. En dat zijn zij. Ze zijn eigenlijk een soort laboratorium. Nou, en dat laboratorium, ja, dat wil je dan straks gaan uitspreiden over... Alleen zij willen de eerste zijn. Nou, top. Hou vast. Leer veel. Dus dit is een geweldige ontwikkeling, ook in die lijn van die professionalisering. De wordt in het oelis tussen LDODK en het boen via de praat over professionalisering van de sport. De nozen staan dezelfde kant op. Het middistrain begint te wennen. De sfeer in het team is goed. Alles liekt het kleer voor de start van het nieuwe seizoen. Uit zijn de sporthal zelfs. De eerste thuiswedstrijd van LDODK wordt dan ik net spelen op een gediek. We moeten naar Drachten, hè? Ja, door het lacht uit en dan geven we die kant op. Oké. Wist met knopjes zitten als vastzitten? Ja. Goed. Op naar Drachten. Oeh, dit is wel... dit is wel heel gek, vies, hè? Ja, dat wordt juist.